tant Katrien staat de wasmachine en dan kookt ze altijd zoermos in. Mijn oogse raar vindt dat gaar niet raar, dat hier zich toch goed op een gooie kind. Bij het molzwief kupste spruutjes, bij de slachter frikkedel, bij de bekker krijste duurtjes, in het zwembad in de vuil. Met wie kinders doen vertellen als het laat is, boet en nog gaat in de fles of in het vaat is. Bij het molzwief krijgt de spruutjes, bij de slachter frikkedel. Bij het molzwief kupst de spruutjes, bij de slachter frikkedel. Bij de bekker krijgt de duurtjes, in het zwembad in de vuil. Maar wie kinders doen vertellen als het laat is, hoe dan nog gaat in de fles of in het vaat is. Bij het molzwief krijgt de